Hoe lang blijft deze coalitie aan? En wat binnen nou correct de plannen van minister Femke Wiesma? En waarom valt de NSC haar eigenlijk aan? De Frieske Wieken, met Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland bepraat ik weer de actualiteit en politiek. Maar de volgende gasten. Hij, wie lid van de FNP en docent Skiedris, speelt in een metalband en beziekt hem bij de NSC nou in de Tweede Kamer stenen te houden in de coalitie. Aant Jelle Soeboer, graag ja of nee? De sfeer in de coalitie is zo goed. Ik zou best een joen op stap willen met minister Faber. Nee, net op stap. Er is geen iemand die het meer weet over minderheidstalen dan deze collega. Van Oosterlauwers ont Karelis vervangt Huzum geregeld voor Den Haag en Brussel en stiert voor u, vooral bekend als de politiek watcher van Omroep Friesland, Onno Valkena. Ik verdij, een ja of nee? Femke Wiesma, helpt de Christ net? Dat weet ik net. Ik denk de Christ wel. Maar Ja of nee? Ja of nee? Maar is er afgelopen? Ja. Ja, oké. Hij is opgegroeid in Greens, maar is intussen een echte Leeuwarder. Hij was burgemeester van zo'n verschillende gemeenten en wie ooit 10 man lang minister van Landbouw. Hij apotheker. Ik van jongen ja of nee? Als mijn plannen voor de feeststapel in 1989 invierd wien, hier Femke Wiesma nou net in de shit zitten. Ja, daar wien we een hele eind op Aardwest. Mijn naam is Roelof Vries en dit is de Frieske Wieken. Hield meer mensen hebben verlet van voedselpakketten. Er is een groot aantal maken daar geen gebruik van, vanwege schaamte vaak. De kans is onwijzig dat Joost Klein op naar het Eurovisie Songfestival gaat. Op zijn Instagram-account post er snel een bericht met daarbij de tekst Joost Klein voor Eurovision 2025. Nou, het Noorderlucht wie justerioen de komeet Tsuutsinsan Atlas goed te zien onder Frieske hemel. Dat we een komeet schenken is een zeldzaamheid. De laatste keer dat dit koer we in 2020. De week wielenpalen in Ljouwert binnen 2 leegstaande wenningen bekladden met racistische leuzen en symbolen. Op de ruten is de tekst eigen volk eerst te lezen. Jonken hakenkruisen. Koning Willem-Alexander kan de Frieske taal voor 90% verstaan. Trots van de Friezen is heel duidelijk geworden vandaag. Dus ik ben heel blij dat ik dit bezoek vandaag heb kunnen afleggen. Goedendag, majesteit. Ja, dit wie de Aron Frieske Wieken. Oernij Jim Frieske Wieken. Ik ga je hem al je vragen om een moment van Jim Wieken maar te nemen. Aan Jelle Soeboer, het Tweede Kamerlid van de NSC. Welkom ik al hier. Wat wie jouw Frieske moment? Ja, mijn Frieske moment wie van de morgen. Ik wie op het christelijk gymnasium Beiers nou deed. Voor een gastles en een heel mooi peteer. En ja, dat zoe in het Hollands. Maar ik zei volgens mij kind dat in uw haat staat. Ik prima twatalig. En dat hebben we heel mooi en lienig dienen. En we een hele mooie morgen horen. Dus dat wie mijn moment van de week. Oké, wat is het hoogtepunt dan? Het hoogtepunt is dat je maandenlang maar jonge Rijn op een squallen fantastische peteren houden, politiek en actualiteit. En dat, maar de taal lienigens die er prima bij kennen. Onno Valkena, uw politieke steun en toeverlaat bij de omroep. Wat wie die moment deze week? Ik wie juster in de Tweede Kamer. Daar heb ik na het landbouwdebat dat 2 dagen dwarren even bijpraat. Mijn minister van Landbouw, Femke Wiersma. Die weer een soort van oploop. Want er weer een heel soort journalisten die woer maar gaan praten. Ja. En in Auring kreeg ik het commentaar van... maar net eens zie je er zo relaxed bij als mij die. Gewoon in het Friesk. Ja. Dus Femke Wiersma die luidt in de eremen van Onno Valkena. Dan komt een beetje op del. Nou, we gaan gewoon even noffelijk praat. En ik ben het beteer offline vanuit het belang van de Frieske veehoorder. Want ja, dat zit natuurlijk wel onder druk. En je hem kennen best. Nou, op zakelijk niveau je het prima. Oké, gelukkig maar. Ja. Hij op het teken, oud-burgemeester onder van jou. Wat wie jouw moment deze week? Ja, dat wie toch Femke Wiersma. Oh. Ik vond het heel mooi dat na al die jaren dat idee om bij onderlinge verkoop van mestrechten op er dan 30% auto doen, zodat als dat signeer dorst, dat is een hele eind op wij best, dat nou in de mestwet aangenomen is. Dus dat vind ik echt een doorbraak in de mestaanpak. Maar waarom is dat zo mooi dan? Omdat Femke Wiersma dat nou wel ook toch haar een eigen partij kregen had. Want dat was natuurlijk het vierste. Die landbouw die zit te wachten op duidelijkheid. En met deze mesvet, daar kun je van zeggen wat je willen. Maar het is wel een trofbraak van we jarenlang net horen. Nee, als zo'n 90 bekend misschien. En mest wie wel ontwikkelen toch de vorige minister van Landbouw, toch Piet Adema? Ook, ja. We gaan naast nog uitgebreid hebben hoe dat landbouwdebat werd Onno Valkena bij me aanwezig was staat. Dat wie wensje en toonsje. Maar eerst eventjes naar Jo, Soeboer. Maar Jo... stemming van zelfs. Je zit er nou het 10 man in de Tweede Kamer. Is het nou eigenlijk van tevoren een beetje wat je ervan verwachtte hier?
Hey, dit kun je net inschatten van tevoren. Nee? Hè? Dus nee, zeker net. Je weet het echt net. En op een gegeven moment wordt dus wel duidelijk dat je die komt opstellen. Want je staat op zo'n en de peilingen me goed en de verkiezingsuitslag die is bekend. En dan weet je dus, ik kom in de kamer. Nou, dan ben er ook wat trainings en dan ben er ook wat dingen. En dan is mij een opschroefboekje op te scrollen. Wat men zei, was het verwacht je kist. Maar kist het net verwacht je. De kist het wel opschroeven. Wat is dan hetgene wat zo oors is dan dat je van tevoren... Het is een hele bizarre wereld. Het is een dynamische wereld. Tempo's erin, vol slijntrol qua hennen. Op een Tuesday stemmen we er 150 moosjes erin. En tegelijkertijd dat ik echt wat belangrijks wil maken. Soms oorlieren wachtje. Dus dat is nog net te begrijpen. Maar op elk moment van de dag scherp wezen, onsteen. Als de lift uitstapt, kist elke mogelijke vraag van de Noors krijgen. Dus ja, het is een hele dynamische vrouw. Waar die zelf ook helemaal in verliezen kist als het net oppast. Is zwier? Ja, wat is sfeer? Ik denk dat er een heel soort beroepen sfeer ben. Dus dat is jouw beroep nou ook zwier. ik denk dat ik het prima onken. Alleen ik zie wel dat er een heel soort druk leidt op een heel soort mensen. En dat dit net een beroep is was die een hele leven dwamast. Nee, bijvoorbeeld trainers soms dat de gezichten wat minder worden en dat de eigen inzakje, dat ze meerder worden. Hij ook fysieke problemen? Of? Nou, ik ben net meerder. Dat hij je wel schenken. Maar Nou, dat moet niet. Zit in het werk, hè? ja. Nee, maar doet het wat mentaal en fysiek, maar merk je dat? Ja, natuurlijk doet het mentaal en fysiek wat mij. Ja, joh, ik ken dat. Ja, dat is 24 zonnen. Ja. Onsteen. Ja. Als Kamerlid met die portefeuille, maar ik als minister. En wist ook dat alle andere onderwerpen die van belang zijn van Nederland en Europa, die komen daar onder water. En daar heeft ook zelfs een pad van en dan mag je bewaken en uitbreiden. En dan is, die scherpte, die moet er elke seconde wezen. Ja, en wat is vooral ik wel leuk? Het is hartstikke leuk, maar het houdt nooit op. Hè? Dus het is hartstikke leuk. Maar ik ga ook een thuis, waar ik ook graag wezen wil. En dat is wel een liekwicht. Dat is voor mij elke dag weer ziekje, omdat ik goed overeind te houden. Vies dat ook een voordeel dat het saffier van Den Haag was, is dat hier ik wel. Ja. Had ik vrede middags met de chance van een huis gang, dan hies het, over de Oosterdiek, en dan dacht ik al van, nou bekend mijn eigen berood weer. Ja, ik moet zelf nog wel even rieden, dus dat is dan een liefde. Maar dat is echt verschil natuurlijk. Zeker. En je minister worden. Dat is jou wel, hè? Ja, dat ik niks. Nee, maar zeker. Dus er zit twee kanten aan. Aan de ene kant brengt het mij en mij. Dat is de hele weekend in Den Haag wezen was. Ik sliep daar ook. Ja. Ik ken net alle dagen op een del. Dus dat is het nadeel van die grote afstand, het reizigen. De andere kant is dat het echt dat brengt liekwicht. Dus dat je weer thuis komen kan in een plak die toch wat verder van Den Haag is. Dat het al een keer wat rondelijker is om het samen even te zitten. Dat scheelt. Ja, en dat mij nou ook al, want ik ga 10 mannen zijn oren fjouwer van hoes betieren. En dan kun je echt gewoon heel hut op de afstand. Mas betiert of jouw roer valt? Ja, had je van de files op wijze willen, maar rond die het van hoes. Ben je eigenlijk populair? Of ik populair ben? Ja. Nou, dat let ik heel graag aan oren hoor. Nou, ik had het idee van wel. Oh. Ik ga zelfs foto's krijgen dat er themafeestjes binnen, maar het thema Aantjelle Soepbroers. Oh boy. In dit is een foto van de Sjoen. dit is een feestje in Meppel, voor de mensen die de podcast luisteren. Ja, dit zijn lookalikes voor jou. Kille Holle en een Rede But. We gaan net altijd de ene keer doorkomen. Dit zien jullie nog eens, Sjoen? Nee, dit heb ik nog nooit zien. Nee? Ik vind het wel vermakelijk. Ik weet wel op een gegeven moment hier uw partij ook een soort congres organiseren en dan gingen ze ook stokjes met een Reed But en dan kon mensen als mij op de foto. Maar merk je ook Dat soort dingen gebeuren. Maar wist, de andere kant is er binnen een hele soort mensen met een Kele Hol en een Reed But en die lieken dan al een keer dadelijk natuurlijk op mij. Dus ik had een soort lookalikes. Ja. Nou, en dit is ook wel, ja, dit is aardig. Nou, liever eerlijk wijzen, er is niks mis met een Killeman. Zeker net. Nee, zeker net. nee. Nee, maar Nou- Aantjelle is natuurlijk heel herkenbaar. En ik verneem als er groepen jongeren tot de Tweede Kamer in, binnen een paar Kamerleden, dat je naar uit. Eén daarvan is Aantjelle Soeboer. Waarom is dat dan? En de oren is Hap de Moeder Hoop. Ja. Dat had er met verschillende dingen te maken. Het had er met te maken dat het Kamerleden binnen die ik in gewone meesketaal praten kennen. Dat kennen ze net al hier. Maar ja, Aantjelle had in het onderwijs jarenlang maar jongeren werken. Dus die kennen heel goed maar jongeren praten. Nou ja, Hap de Moeder zit er zelfs ik nog heel dichtbij. En ja, dan ben ik Kamerleden die dat heel belangrijk vinden om contact te houden met jonge kiezers, denk ik. Maar leuk en aardig, leuk wijzen, of populair wijzen onder de jeugd. Misschien ik wel bij jongvolwassenen bij feestjes. Maar nou eventjes naar de actualiteit. Binnen het onrijstige team momenteel in Den Haag. Kunnen we dat zo stellen? Onrijstig. Nou, ik denk dat we dan net een rustig moment hoorn hadden al aan de ier. Dus het viel voor mij als een wilde rit. Dat zorgt er ook voor dat je in een IRT het echt een heel soort leren. En in die zin is het net per definitie rustig west. Maar aan de andere kant, ik weet net beter. Het is
vanaf het begin is het een bumpy ride. Ja, jullie een wethouder in de gemeente Noord-Friesland namens de FNP. Je zit er nou namens de NSC in de Tweede Kamer. Onder leiding van Pieter Omtzigt. Hoe belangrijk is hij eigenlijk voor jou, Omtzigt? Omzicht is heel belangrijk voor mij in het vaste plak, omdat we gewoon goed kennen. Ook wel moeite hebben en ook op een soort plakken, van een soort dingen hetzelfde vinden. Dus in die zin is hij belangrijk voor mij. Ik denk ook dat hij heel belangrijk is voor de partij. Die is toch bouwd op zijn ideeën en idealen. Dus wat mij betreft is het zeker een onmisbaar persoon. Ja, hij zit nou ziek thuis. Heb je contact met hem en hoe is het met hem? Ja, goed, ik wil net over oren praten, maar wat ik zeker ken is dat ik contact met hem heb natuurlijk, want dat hij in thuis zit, wat je goed mee ken, ja, dan liet je eens even van je en dan ga je het er eens even een oor en dan stek je eens even een het onder de riem. Dus hij moet zijn rest pakken en ik denk dat dat het wichtigste is. Hij zit op de tribune hè, bij Twente vrouwen. En dat is dus echt de druk wat we krijgen doorheen. Hè. Als je dan de Noors even boeten erdoor stekt om even naar te gooien, dan is het grutnijs dat NSC-voorman op de tribune zit bij Twente bij de vrouwlieswedstrijd voor Gleuwen. Maar ik denk dat dat heel goed is. Dat hij hoeft er net nu te lezen, want het is een voetballervarer. Zo is het. Scheidsrechter, zo is het. alles. Dus, dat vind ik ook. Prima, hij maakt dat echt doen. Dan moet er weer in. En Maar je bent eigenlijk een beetje lak on, hè? ja, maar ook maar gewoon die wij weer vinden. En dat er dat zo doet, dat er dat zo. Ja. Hij is wel heel belangrijk voor die partij. Ik denk dat ik een heel soort beetje nog een keer weer wil concluderen. Stemt hebben op die partij vanwege Omtzigt. Vergelijkbaar misschien ik mooi Sam Wilders, die natuurlijk heel erg belangrijk is voor de PVV. Is dat bij de NSC? Ik zou dat stellen dat het zo belangrijk is, Omtzigt? Nou, ik zou in elk geval deze vergelijking net opgaan laten willen tussen Wilders en Omtzigt. Dus dat is één. Aan de andere kant, hij is natuurlijk wichtig voor de partij. Dat is duidelijk. Nou ja, dat is de vergelijking. Ja, maar tegelijkertijd zit er echt een verschil, denk ik. Excuseer. Uw partij is echt bouwd op de idealen van Omtzigt. Maar is wel volle breder. Dus ik denk dat daar wel een verschil aan is. Door de geschiedenis het is heel gewoon dat een partij een echte eerste man of vrouw had. Dat jij het eigenlijk zou Of het nou Van Milo is of Terlouw van mijn partij of Alexander Pechtold of Rob Jetten, dat gebeurt altijd. En dat maakt eigenlijk, want zeker bij coalities, dan mag het al wel op niveau moeten en dan moeten de conclusies lutsen worden en daar ben ze nou mee aan de gang. Maar hoe slim is het dan dat en daar maak ik die vergelijking, als een Wilders voortvalt bij een PVV, dan doet dat wat maar die partij. Nee, dat is natuurlijk een oren kwestie, omdat Wilders geen partij heeft, daar ben ik geen leden. Nee, maar het is qua boegbeeld natuurlijk wel heel erg belangrijk voor zijn partij. En dat is Omtzigt, net mij van de NSC. Ja, maar ik vind dat net verkeerd, want ik denk dat de bevolking maat, waar had nou de lijnen te pakken. Waar had al leiding? En wat ben de grote thema's was altijd een fractievoorzitter op mijn praten is. Want dat maar de bevolking weten hoe dat lijkt. Ja, ik denk dat de aanwijzigheid van Pieter Omtzigt man lang dat het wel een risico is voor de NSC als het nog volle langer wordt. Oorzom is het, precies. Zit is natuurlijk wel, er wordt soms in de media een beeld schetst. Ik lees weer een artikel in de NRC dat het compleet stuurloos was en last on. Ja, dat is gewoon net zo. Oh. We hadden een hele mooie fractie met hele kundige mensen. En we hadden in een kwartskof tiert, waar wij echt een hele hechte fractie worden, die het heel goed geerwerken kan. En ik met elkaar de bal in de lucht houden kan. Maar dat is onverlet dat we graag wel dat Pieter natuurlijk waarom komt. En dat hij de man van de partij is. Daar kom ik net aan. Maar het is net zo dat hij thuis zit, dat het alle kanten op gaat. Wat dat onbelangrijk is, wel een beetje spietig dat het nou net benammen de NSC treft. Ja, net dat ik... Ja, omdat natuurlijk de ministers, er is net volle band te merken. Er zijn goede mensen van hem en ook de minister van Nederlandse Zaken. Zeker. En naar je partij, dus dat is jammer. En een partij in het midden. Dus ik zou er beter begrijpen kennen dat er op orenpartijen, maar je krijgen nou alle kritiek omdat dat nou even zo roem is. Maar ja, ik denk dat het echte midden van Nederland zit te wachten op een sterke wederopbouw van de NSC als middenpartij. Wat voor is dat nou? Ik denk wel eens dat er bij NSC verdeeldheid is over het regeren met de PVV. Er binnen NSC-Kamerleden die er volslaan achter staan, omdat zoveel mensen een PVV stemt. Maar dan ben ik NSC-Kamerleden die Grutte toch wel principiële moeite hebben om mij het stiepje van de PVV en die toch wat radicale ministers, die er ik wel eens aparte voorstellen uitflappen. En dan wil minister Klever dat er asielziekers opgehaald worden in Oeganda. Klopt dit? Is er verdeeldheid in de partij?
Nee, als just, we treden denk ik als in je fractie heel duidelijk naar boeten. En op elk merk ga je discussie, had het nou gaat over landbouw of over asiel, over wentebouw. Dat ben discussies die we vieren in uw fractie. En ik denk dat het hartstikke goed is. Maar de NRC schreeuwt het, net de NSC, maar de NRC, de kranten, die schreeuwt het natuurlijk net van niks. Dat er oneenigheid is. En Onno, die jet dat ik in de wandelgangen. Dus Joost is dat is onzin. Nou, het is onzin dat wij een verdeelde, stuurloze partij zijn. Dat slaat helemaal nergens op. Ja, stuurloos wordt volgens Nou, mij zijn, net als mij is die er iets in of last zone. Ik weet net precies wat er in het stik die. Maar dat wil ik construeren. We zijn juist een partij die de gezonde dialoog gaat. Als in je fractie naar boeten komt en elkaar heel goed weten te vinden. Maar hele kundige mensen. Dus ja. Hoe gaat die gearwerking bij de PVV dan? Nou ja, dat is op mijn portefeuille bijgeleerd. Want ik praat maar even uit eigen ondervinding. Ken ik gearwerken met elke partij. En ken ik ook gearwerken met de PVV. En hoe gaat de gearwerking van de NSC met de PVV? Nou ja, dat hij krijgt zijn bijgeleerd op mijn portefeuille. Nou ja, eigen portefeuille. Levert dat net een enkel probleem op. Ja. Nee. Maar de NSC is grutworden maar idealen als goed besturen, betrouwbare oerriet. En ja, dan maakt je wel mogelijk dat we nog een kabinet hebben met een behoorlijk dominante PVV. Die het hele wilde voorstellen door, die zolang het altijd weermaatje kennen. Ja, hoe kun je dat dreamen met de NSC-idealen? Nee, goed. Dan maak je action. Wat gebeurt er als we het net in? We gaan van het moment in zijn. Wij willen verantwoordelijkheid nemen voor de verkiezingsuitslag die er wie. En die had u 20 zitten, jongen. En daarmee kunnen we u zelf maar een groot gemak in de oppositie dwingen. En dan hebben we zelf een heel groot plezier met die misschien. Maar we zijn weer verantwoordelijkheid nemen. En we willen staan voor de zaken die in ons programma staan. En dat doen wij elke dag. Maar het is natuurlijk ook weer het hier oorskent. Er is een meerderheid mogelijk van NSC en VVD en GroenLinks, PvdA en D66. Dat is dat brede midden wat ik nou onjoeg. En daarom is het natuurlijk voor Jimme extra sfeer om altijd Saffolle, de PVV, nauw te volgen. Of dat wel de goede kant op duwt. Dus wij hebben nou een kabinetscrisis gewoon over migratie. Dus ik snap wel dat de VVD zo'n had, maar Jimme en die andere partijen. Dat pakken we aan. En nou zal blikken waan, na je weekend misschien, of dat ook echt tot een oplossing komt. En dat is de eerste grote testcase voor dit kabinet. Is dat zo? Want daar is het op vormen. Het is een wichtig punt, West. We hadden ook als partij in de campagne te zijn dat we migratie in de brede zin een uitdaging vinden. Dat we daar mee aan de slag willen. Dat is ook wat we binnen deze extra parlementaire gearwerking graag doen willen. En we zullen tak een weekje zien wat er van komt. Ja, even hoe naar die asielcrisis. Allereerst, de PVV neemt het een asielcrisis. Van de week weer er een GGD-arts van een asielziekencentrum in Assen. Die onjoeg dat het nogal een chaos wie. Dat mensen in de Amerspisje moesten. En daar reageerde de minister van de PVV, Marjolein Faber, als volgt op. Voorzitter, nou volgens mij voldoen onze opvangcentra aan de wettelijke voorschriften. Ik heb nog geen andere verhalen gehoord. Of er is nog geen bericht bij mij gekomen dat het niet het geval zou zijn. Kinderen onder voet, ja, ik kan me niet voorstellen. Want ik bedoel, er wordt gewoon voorzien in voeding. Er wordt ook bed, bad en brood. Dat is gewoon allemaal aanwezig. Ja, en wat ik me dan wel afvraag, voorzitter, is als het dan allemaal zo slecht is, geregeld bij ons, waarom komen dan al die mensen nog? Maar dat is een vraag terzijde. Omdat die mensen vluchten voor oorlog en geweld in hun leven niet zeker zijn. En dat de minister dit niet weet, is denk ik een goede samenvatting van hoe ongelooflijk incompetent deze minister is. Ja, zo boer. Ik moet zeggen, als ik Marjolein Faber praat, dan krijg ik eigenlijk pijn in de buik van. Ga je dat ik? Nou, je krijgt er geen pijn in de buik van. En ik ben hier ook net om elk woord van de minister te recenseren of om tweets op X te recenseren. Maar wat ik zag, is dat er wel daadwerkelijk een probleem is in Nederland. En dat probleem had twee kanten. Ja, ik snap u je eigen politieke agenda graag ter tafel brengen willen. Maar nou even waarom naar deze opmerking van Faber. Krijg je hier ik pijn in de buik van? Nou goed, wat ik vind is dat je als minister, als je wat zei, dan moet je goed weten wat je door haar. Ja. Dus laat ik dat zijn had. Dus als zij als zij echt wat wil, dan gaat ze naar die asielziekencentrum daar. Dan ziet ze daar wat de daadwerkelijke situatie is en dan vertelt ze daar dan wat over. Dat had ze net in. Dat weet ik net, Nee. maar dat zou hassieren als ze dat in ieder geval docht. Maar uit je sissen, ik snap überhaupt niet waarom mensen hier naartoe komen en dan die vergelijking. Draait je maag daar net van om?
Let me dit zeggen. Er zijn een heel soort standpunten van de PVV en ik uiteringen van de Dus spreek je er net PVV door uit. die het net per definitie mijn uiteringen en mijn standpunten wijzen zijn. Nee, en dat is dus ik. Er zijn een heel soort standpunten en uiteringen van de PVV die het net per definitie mijn Ik snap standpunten of uiteringen het wijzen. helemaal goed waarom je hier net door uitspreken wil. Marjolein Faber Maar zit er goed, natuurlijk... ik vind het... Er we dingen zijn die ik nooit zeggen zou. Er we Nee. dingen op X zet die ik nooit zeggen zou. En ik wil zelfs wel Safia gaan dat er dingen op X verschijnen die ik rabiate onzin vind. Zoals? Nou, net zoals, en dan weer een aantal tweets. De verschillende dingen op X, er willen wel eens dingen zijn, vind ik mijzelf net in, zo ik nooit zeggen, binnen een oortje worden. Nee, maar als je dat neemt, dan mag ik een voorbeeld Ik zal één voorbeeld aan tafel nemen. Eén. En nogmaals, nu vervallen we dus alweer in het recenseren van tweets. En dat vind ik een van de grote problemen die we dus de hele tijd doen. Dus dan hebben we het er de hele tijd door. Maar jou vreeg je eruit, dus ik zal je in Jan. Ik vind dat het een discussiewaardig is om met elkaar te praten over wat je naar tafel met demonstraties en met antidemonstraties. Vind ik een heel wichtig punt. Om dan vervolgens een minister voor te zetten en te zeggen die moet het loon maar uit. Dat vind ik via de vegan. Had ik premier Schoof hem moet uitsprutsen. Ja. En dat vind ik een goede zaak. Vind ik een goede zaak. Ik doe Burgemeester Halsema. Vind ik een goede zaak dat uw premier dat doet. Oké. En hij hier er nog sterker bij is kent dat de Tweede Kamer er heel net doorgeeft. De gemeenterieën en de CDK die gaan nu op burgemeesters en dat is een totaal ander domein. Dat is staatsrechtelijk de grootste onzin om het daarover te houden. Maar dat is natuurlijk zijn punt. Hij weet dat wel, maar hij wil natuurlijk weer een steen in de vijver gooien. En ik denk dat de NRC, dat wil ik dan vanuit Watcher en gewoon burger televisie zien. Ze Blue nou maar mooi, zat je daar door, rustige middenpartij, goede ministers, ontwerp, dossiers op tafel. Van Heijem is mooi dwaande. Dit is precies wat we doen. En dat het loon nou even nedig. Dat is wel een heel nou mooi net mijn kabinet is, dat gaat er net om. Dank u wel. Maar even terugzetten. Maar het is wel een kabinet dat een net al te stabiele indruk maakt. En dan is ik het nog heel voorzichtig. Ja, want hoe die asielwet sputsen... de experts had een neetwet eigenlijk in doel. Het helpt het verminderen van het aantal ziektes nauwelijks. En boven dat is dat het heel juridisch heel dreig is om dat al die inkomen te konnen en kruken te krijgen. Vreed is er een minister hier. Hoe zit dat krijgt nog? En hoe rint dit aan? Nou, die minister hier Joert Wijzersil, maar is Joert net? Want Dick Schoof zit op een Europese top. En die wil net dat het kabinet bijna komt onder een orenminister. Want hij wil dat zelfs aan. En daarom is de minister hier no manje. En dat is een unicum. Dat is haast nooit gebeurd. Jouw fractievoorzitters ik net willen dat hij er net bij is. Want dan is het een van de orenfjouwer vicepremiers. En dat kunnen ze ook gewoon net. Dus dit is gewoon een mooi prisonersdilemma. Het maakt het net uit. Ja, die fractievoorzitters die moeten het onderling oplossen. Dat komt wel klaar. De treffenzaal is elke dag hier. Ja, ze zitten in het katshoes, hè? Nee, maar goed, even als metafoor. Hebben we volgende week nog wel een kabinet in Kio? Ja, zeker. Zeker. Dat is als je nou begonnen bent op zo'n thema, asielcrisis en migratie, werd een VVD D66-kabinet op sneuvelen is. Dan mag daar natuurlijk als VVD, want die heeft die sleutel op dit punt in handen. Die moet bewijzen dat dat nou echt op deze wijze kent. Dat hier ook wel met een middenkabinet kent. Dat bloot mijn standpunt, maar die gaat er nou net om. Die is er net kom. Dat hier beter was voor het land, denk ik. Met een brede meerderheid van NRC, VVD, D66 en GroenLinks, PvdA. En dan wie er echt zo'n oplossing komt. Ja, maar misschien met oren facetten. Ja, maar als dat thema zo belangrijk is, over het internationaal dan word je recht. toch een serieuze minister hebben. Maar serieuze voorstellen. En net mijn commersleerse proefballonsjes alle weekend op een ei. Ja, maar daar spreekt Soeboer om net uit. Het is een circus. Nee, het Soeboer gaat zijn dat ik net op alles daardoor reageren wil. En wist... Nou, dat is lekker van jou. Nee, het is wel heel makkelijk. Het gaat, we doorkrijgen maar zien al wat er maar één probleem is in Nederland. En dat is gewoon net weer. Er zijn een heel soort problemen. Er zijn een heel soort problemen in Nederland. En toch het elke keer maar hier te gaan. Elke keer door die tweets te refereren. En elke keer door de uitspraken van de minister. Ik wil er totaal net leuk van. Want ik word eigenlijk nooit leuk. Maar we zitten in een talkshow en dan mag je even heel goed praten. En dat doe ik maar leefde. Maar er zijn meer problemen in Nederland. En dat we ten meer doorheen... Het is deze zonde. De BBB had 2 ministers op waar wij doorheen. Over de romte. Landbouw. Daar komen we staan op. En wenningbouw. Nee, maar ik mag je onderbreken. Ben je hem er klaar voor? Absoluut. Het is namelijk tijd voor. Een bak mayonaise. Ja, een bak mayonaise bespraten we elke week. Al je nice, dat is een week weer op uw website of op uw appstie. Voor politici natuurlijk misschien
een beetje dreig. Maar we nemen het belangrijkste nieuws van UZEP even kwad maar hem terug. Van al het eetgas dat in Nederland uit de groenhelle wordt, komt ongeveer een derde pad uit de Frieske boaiem. Laten we nou benauwd wijzen voor Greenslandse toestanden in Friesland. Verantwoordelijk deputaire Friso Douwstra, die er trouwens volgende week zit, die zei: wij zeggen boor hier net, punt. Wat vind je zo boer? Terugboren of ophouden? Ik vind dit een heel lastig punt, want je moet heel beducht zijn voor wat er in Greensland gebeurt is dat je net gebeurt. Hè? Want daar is het echt op een kop verkeerd gaan en daarmee schaadt je het vertrouwen heel erg. Tegelijkertijd dat je zegt het ken je net, Greensland zei het ken daar net, Drenthe wil zeggen het ken je net en ontnota is het wel, en dat is wel het realistische verhaal, we kennen morgen nog net van het gas aan. Dus we mat wolsje naar plakken met het wolken. Bij Vakkar op een Noordzee, maar ik denk net dat we hier het besluiten kunnen als je al het allerliedste velden dicht kan. De punt, dat is één. 2, wees dus beducht voor dit soort dingen die in Greensland gebeurd zijn, want ik denk echt dat het je gebeuren kan als we er net op passen. Oké, de kennen wie op Brugge zitten om meer te leren over hoe het Friesland omgaat, maar de Frieske taal. Hij kreeg een meer te jaren over het wetenschappelijk onderzoek naar het Friesk. Wat hebben wij daar eigenlijk on dat de kening hier komt? Nou, de kening die kwam maar ideeën. Want hij jette dat het Friesk ik broekt werd in de rugbank. Dat vond ik heel nieuwsgierig. Dat triggerde hem en doet vregerder onder de mensen die erbij stien. Van, als je nou in beroep gaat en je gaat nog een keer in beroep, en daar je bij de Hegerier in Den Haag, kan je dan ik Fries praten? En hij zei dus, Jekke de Zels, want daar, het lijkt mij wel dat dat ook mogelijk moet zijn. Dat is op dit moment nog net regelen. Dus ja, hij triggerde de onwijzige ambtenaren van de provincie en Friese organisaties. Hij dacht een beetje bij. Dus de kening regelt dat even? Nou, zo makkelijk gaat dat net. Nee, maar hij zette de mensen rond tinken en hij houdt zich een spiegel voor. Dat wie ik sarcastisch bedoeld, je. Tesuchinchan Atlas. Ja, ik show je hem al een beetje. Je zat je hem dat wat? Zeker. Ja. Wat dan? Het is geen atlas, het is een komeet. Ja. Hast je hem zien? Nee. Wat vrienden weekend hier in het Noorderloch. Nou hebben we dat had ik gaat hier voor je het zien? Boeit het je hem überhaupt? Nee. Nou, Noorderloch wel, maar die kometen. Die komeet boeit je niet. Wat ik wel van het Noorderjacht vind, is dat iedereen die had elke week nou foto's van het Noorderjacht. Ja. Die staan met bleerte echt bijna in het chinkjes, maar als het zij is met 3 kwartier maar die camera op een statief steen goes, bent nou de leeg, dan hast een foto. Dat is soms wel een beetje dat ik denk, want net krijgt van of dat hier elke unit Noorderjacht zien is, maar vorige weken koeken met bleerte ergens in en dat vind ik wel geniaal. Oké, dus meer of minder kometen? Noorderjoch mag ik bekennen als een poëtisch woord natuurlijk. Dus zou je nou, Noorderleegte. Dat past bij elkaar. Daar mag je wezen. Al die woorden die krijgen aan mij dat typische, dat robuuste van Noord-Nederland. Ja, dat is mijn ding. Dat vind ik geweldig. Alleen nog daarom is het mooi. Ja. Hoe het Maartenspussen, de gemeente Maat-Eerst-Friesland had na lange onderhandelingen na je coalitie. De FNP, gemeentebelangen, ChristenUnie en CDA binnen Mark Ruud kwam. De derde coalitie weer van de FNP, gemeentebelangen en SIN. Voelt toch discussie over de mogelijke komst van een AZC in Dokkum. Zo boer je weer een vrienden wie het nog wethouder. Dat is Friesland. En je wen je naar je weer. Is het nou grutfeest daar? Praalwagens en zo? Nou, de praalwagens, daar ga ik in ieder geval voor zwaar dat die er nog ben, dus dat is Ian. Dat de heer apotheker nu Borgenmaster. Waar hebben wij op verder gezien eerste vraag wie in de Rie Borgenmaster wat vinden jou van die wijn? Ja. Ik zei trogje in matten. Ja. Nou, daar hebben we hele goede pateren. Ja, ik weer bij die rietskeerkomsten en ik jij apotheker nog zeggen van ja, ik zit hier net om dingen te verbieden. Ja, precies. Maar hij jekke rond daar, het moet wel veilig. Ja. Nou ja, en dat sindsdien... Haak van Vonhof leer. Die zei het de eerste dag toen ik met 30 in 1980 Borgenmaster wie in Muntendam. Burgemeester, u bent ervoor om dingen door te laten gaan. Communistische, ja. FC Burgum, die voetbalclub, die ken je hem natuurlijk heel goed. De voorzitter ervan is Dirk van der Woude. Hij nam al een week resoluut stelling in de berichten die het op social media verschijnt binnen, waarin bewoners van het ACC beschuldigd worden van het onrechtje van vernielings onder accommodatie. Hij zei dat het verband wordt, maar dat daar het probleem net luidt. Het is een breed maatschappelijk probleem. Is het goed, apotheker, dat hij daar stelling in neemt? Ik denk het al, ja. Waarom? Een voorzitter van een voetbalclub, zeker daar in Burgum, Grutte Plak, volle jonge roin die tegen mij dwaande binnen. Dan moest ik een voorbeeld door hem te wijzen. En dat had er nou dingen. En hij had natuurlijk echt gelijk. Net alleen nog bij Sportfield, maar ook Noorderhoek, Snits. De kist het wel opnemen. Dat is net om nou als oudere generatie te zeggen, die jonge Rijn, dat is allemaal fout. Nee, wij maken dat waar ontwaan met elkaar. Dus dat is echt een opjeft. En ook van het belangrijke kader bestuurders van grote sportclubs. Dat vind ik wichtig dat het dat doet. Het is die het voor. De vraag uit Den Haag.
Ja, Else Wieke hebben we een vraag uit Den Haag van een Fries tweede of eerste Kamerlid. En dit keer is dat Aukje de Vries van de VVD. Werkvinden had besluit dreig om rond te komen en daarom ben ik al maatregelen aan. Legere lesten voor de middeninkomens, een legere energiebelasting, het verlengen van de legere accijnzen onder pomp en vrijwel gratis binnenopvang voor de werkenden. Wat zou er nog meer baren maken, zodat werkenden beter rondkomen kunnen? Ik zit even te zien. Is er iemand aan tafel die heel bot erop viel om antwoord te geven op de vraag? Tuurlijk, Onno. Leeg BTW op groente en fruit. Ja. Er waren al op praten in een coronatijd. Toen gaan ze dat in Spanje in een paar weken tijd regelen. En in Nederland zei de Belastingdienst, ja, we weten net correct wat groente en fruit is. En we vinden het te ingewikkeld. En moet het dan los fruit wijzen? Of moet groente en fruit in blik dergelijk ondervallen? In elk geval, er is niet het bad. Lijkt het mij zo logisch als het maar kent. Goed voor de boer, goed voor de minima. Zo boer neemt het mooi naar dat waar Kamer en dan is het groente in blik. Kan er een kruiken. En ik weet niet dat ze dat neemt had, maar dat onderwijs en die BTW op boeken en cultuur, dat is natuurlijk wat een grote partij als een VVD met een grote culturele traditie, die moet hem dat zelfs kweer aannemen dat ze daar in mooi gaan. Oh, en NRC net? Ja, ik. Ja. Natuurlijk. Hege BTW op sport, liep ik net zo handig. Ja. Dat Mario jezelf kweer aannemen, krijgt je het. Ja, en dat doch ik wel een lied beetje. Oh ja? Ja, zeker. Maar wist je hoe dat net per se onder stoel of banken te zetten. Maar we zitten wel gewoon mijn bezuinigingsobject. Dat waarom ben je er toch maar akkoord gaan? Ja, net alles is leuk. Oh. En dat is in de politiek ook een ding. Maar dit is wel een van mijn minst favorieten. Waar ik wel in alle eerlijkheid te zeggen. En net per se omdat ik zelfs krouwen samen. Ik zeg je trek het jezelf. Nee, dat maakt me net. Dat maakt me niks van uit, want het rekt me amper. Nee. Maar wat het mij dus om gaat is regionale journalistiek, kranten, dat soort zaken. Ja, ik vind dat best lastig uit te lezen. Tegelijkertijd is het iets met jouw handtekening ondersteunen. Dus ik zal het hier aan tafel echt net inloeken gaan. Het is wel zo, er is een vaststelling in de Tweede Kamer om te zien of er een orenoplossing mogelijk is, maar dan moet er wel orendekking komen. Nou, daar wordt naar zocht. Is dat nou net een mooi voorbeeld om extra parlementair de leeuw als Kamer te wezen? De Kamer is mijn orenpartijen een oplossing mij ook al maatje. Van de Kamer. Nee, maar de Kamer in generaal. Bedoel, dat is toch het credo van Jimme Partij West, dat er echt goed onderbouwde initiatieven waar het wat oors kent, dat ze ook een kans krijgen. Zeker. Dat verwacht ik van je. Deze week weer het debat over de landbouwbegrutting in de Tweede Kamer. Wensje en Toonsje mocht minister van Landbouw Femke Wiersma haar verdedigen. Onno, politiek verslaggever bij Friesland, de wie erbij in Den Haag. Als het één conclusie nou loeken mast, wat wie dan naar aanleiding van het debat, die conclusie? Ja, dan moet de conclusie wezen dat minister Femke Wiersma, dat zit een beetje langer als 100 dagen, ja, die zet een oerbeleid in, een nieuwe trend. En daar had ik wel een gedachte bij en een filosofie bij. Alleen nog, de landbouw zit op dit moment maar een paar hele grote crisis. En ik ben benauwd, een heel soort Kamerleden die binnen benauwd, dat de oplossingen dat minister Femke Wiersma nog maar komt, dat net op tijd genoeg wijzen zal om te voorkomen dat er boerenbedrijven failliet gaan zullen. Nee, wat is eigenlijk de kritiek richting Wiersma van zowel de oppositie als coalitiepartners trouwens? Wat is de kritiek? Ja, de kritiek is ze had een heel soort vragen gekregen. Vooral over de problemen met de pasmelders. Dat zijn boeren die zonder vergunning workjes, zonder dat ze er zelfs wat aan kennen. En ik over de stroomcrisis. En die Kamerleden, al die partijen in de Kamer van links onterugs, die maken haar heel ongerijst van jongens, hoe komt het? En dan stellen ze daar vragen over minister Wiersma. Dan krijgen ze antwoorden van haar binnen procesantwoorden van er komt een brief in december. En dat je dan weet dat al die pasmelders in Friesland binnen er 221, die worden op dit moment nog gedoogd. Maar die gedoogregeling die rint in februari stakken miauw. Nou, dat is een behoorlijk acuut probleem. Dat is een probleem dat liep ik heel bot bij de achterban van de BBB. Bij alle provincies die hier een belangrijke rol in spelen. Binnen het vooral BBB-deputiëren die dat inventariseren en die het weer druk onder druk zetten van help u om dit probleem op te lossen. Want oors dan kan je te maken krijgen met handhavingsverzieken, rechtszaken, de mobilisation van de environment, die zit al in de startblokken. Okay. Dat is ik een stevige nou maakt u onderbreken. Het wordt nogal lang, dat is in ieder geval net die verhaal, maar ze vinden nogal lang voordat die plan van Femke Wiersma te komen. En dat vinden ze eigenlijk ook in de Kamer. Stel dat je nou zit te kijken als boer naar dit debat. Dan denk je, de BBB gaat de zaakjes regelen voor mij. Maar de doelen staan nog steeds.
En we weten niet wat er gaat gebeuren. Die onzekerheid. Wanneer gaat de BBB of deze bewindspersoon daar nou eens een keertje wat aan doen? Want ik zou het echt niet weten als boer. Daar nou eens een keertje wat aan doen. We zitten net, wat is het, 3 maanden denk ik, zijn we bezig. We hebben het regeerprogramma eerst uitgewerkt. Dat hebben we nog net. De inkt daarvan is net een dikke maand droog. Waar had je nou eigenlijk leak, apotheker? Nou, Femke Wiersma die had natuurlijk de pech dat dat oudoen van dat voordeel wat de Nederlandse boeren hebben met die mest, hè, dat die uitzondering voortkeert, maar dat wie Trailien ook al bekend. Dus dan is die commissie Remkes de Kamer en die had zo'n eerst die pasmelders regelen. Dat is gewoon in gewone woorden boeren die onderjocht geen vergunning hebben, alsnog die vergunning geven. Ja. Maar dat moet zij uitlezen in Brussel, want dat kost stikstofruimte. Ja. Hoeveel yield hast nou dan om boeren uit te keepjen die stikstofruimte weer ombrengen? Ja. En ik begreep wel met een goede regeling, maar dat zit vooral in dat overleg met Brussel, denk ik. Ik ben outsider nu natuurlijk, ik ben geen insider meer. Nee. Maar het zal zo wezen dat ze daar zitten, ja, dat ken je me nou wel vinden, het regeer dat alles snel maakt. Maar hoe kunnen jou nou garanderen dat die natuurproblemen ook oplost worden? Ja, onnodig is Brussel, wat klopt dit verhaal? Ja, natuurlijk klopt dit verhaal, maar komt het ook zo uit, Ingst? Nou ja, Femke Wiersma gaat dit weekend naar Luxemburg. Ja. En dat is ik het loon dat de nieuwe landbouwcommissaris van de Europese Unie waar komt. Dus het zal geen tafvalwijze. Zij zei van ja, zodra die nieuwe commissie er zit, dan steen ik daar voor de deur. En dan beziek je ik om een nieuwe derogatie voor Nederland te regelen. Derogatie, dat is dus die afstemming om meer stront over het loon uit te rieden als het Nederlandse gemiddelde. En ze zei van er zijn goede argumenten voor, want bij gasloon ken dat best. Dat gasloon, dat is stafvruchtbaar, dat kan meer stront opnemen dus als hele droege groen in Spanje. Alleen nog, Brussel had een beetje had Nederland op een piepvol, want in het verleden had Nederland hem te vaak net onafspraken houden. En dat probleem dat is ontstaan op het moment dat de melkquotum uitskaft is. Door een heel soort boeren haar massaal uitwaaiden. 2015. Nederland is keert dadelijk toch het fosfaatplafond hinnen. Ja, doe die problemen, doe eens die mooie discussie begonnen. En je kan dus oorsnet als concluderen dat verschillende kabinetten en verschillende ministers van Landbouw hadden dit probleem 14 te lang sloeren litten. Ja, en je kent ik amper verwacht je dat een minister die te krijgt wat langer als 100 dagen zit, dat in die 100 dagen tijd oplost. Dus wie is net volle te verbieden op dit stuit? Nou, of niks? Nou ja, wel, het zou beter wezen voor haar positie om dat voor elkaar te krijgen. Als ze ex is zo, dat natuurbeleid, daar ging ik op die wijze te aan. Ze had 500 miljoen voor agrarisch natuurbeheer. Ja, maar de ingang van 2026. Ja, maar nou, dat hellen dat niet naar voren, zo zeggen. En maar ik bedoel, het is net dat ze geen yield had. Daar leidt het net om. Maar moest het wel inzetten en moest een combinatie maken van uitkeepje van boeren langs selectief, langs natuurgebieden. Want het uitkeepje van een boer naast een natuurgebied is natuurlijk volle effectiever in de natuurdiscussie dan een stuk loon tussen Holwerd en Tenaat. Ja, als je nou boer bent in Soeboer. Wat heel mooi is. Hè? Ja, maar dat maakt ik zo blauw. Ja. Heel toevallig dit voorbeeld. Ja. Als je nou boer bent in Soeboer, ben je nou vrolijk van die debat en de wijze waarop Femke Wiersma en de BBB op dit stuit daarmee omgaan? Ja, dat weet ik niet. Ik ben wel soepboer, maar ik ben geen boer. Dus laten we dat voor opstellen. Dus... in je graf van de morgen op toch? Nee, want ik wist net dat deze vraag kwam. Dus dat maak ik nou echt spontaan uitgooien, helaas. Ja. Nee, ik ben in die zin geen boer. Alleen nog wat ik wel wichtig vind om te zeggen is, ik denk dat we hier in het noorden al heel goed erbij zijn en dat we echt best grutsig zijn maar op de agrarische sector die hier zit. Maar boeren die al een heel soort dogge ek on agrarisch natuurbeheer, gruitvogelbeheer, neem het maar op. Ik denk dat we best een voorbeeld wezen kunnen voor de rest van Nederland. En dan is het natuurlijk wel zo, ja, dan hoop je dat in Den Haag de juiste karren maken worden om echt die sector en dan met name het familiebedrijf van jonge boeren om die toekomst te gaan. En dan hopen we wel dat er aan zijn concrete plannen komen van minister Wiersma. Gaat ze echt daar zijn, maar daar wachten we nou op. Ja, jouw partijgenoot, de heer Holman, hij is wel boerwest en hij zei het volgende. Het beeld wat bij mij opkomt is van de Titanic. Hier zitten 3 BBB-lieden die in het orkest spelen. Het schip zingt en het orkest speelt mooi door.
Ik wil gewoon actie dat het schip niet gaat zinken en dat er daadwerkelijke dingen komen om de problemen op te lossen. Dat verontrust mij wel een beetje, dat de heer Holman als coalitiepartner het gevoel heeft dat hij op een zinkend schip zit. Dat vind ik wel bijzonder, dat dat hier even zo gezegd wordt. Dus, maar goed, dat neem ik dan ook maar voor kennisgeving aan. Een zinkend schip, Soeboer. Ben je mij ook collega Holman eens? Ik Holboer. Ja, ja. Ik denk dat je sales is. Knip? Nee. Ik denk dat Holman bedoelt de season. En hij had ook in toilettermijn zijn. Ik hoop dat het schip net zinkt. Maar hij zorgt wel dat we misschien in de Fiat op een ijskots afvaren. En dat er dus wel wat gebeuren moet. Hè? En met de derogatie eraan is er dus wel een probleem met de mest. Ja, wat adresseerd worden moet, wat oplost worden moet. En zo zijn er nog een aantal zaken. En ik hoop, en ik denk dat dat een oproep voor actie is. Hè? Dus wees net dat orkest wat staat te spelen, maar zorg dat er wat komt. Ik denk dat de oproep is, zorg je echt aan het einde van het jaar dat er concrete zaken komen. Hè? Want het yield wat onder de gebiedsprocessen liggen. Ja, dat is dan maar de vraag hoe dat aan zijn inzet worden kan, wat er van oerbloot. Nou, dat moet wel duidelijk worden, zodat we vierde keer met deze opjeften. Ik denk dat er dat bedoeld had te season. En net per definitie, we zitten op een zinkend skip en er is geen takkomst en geen hoop. Juist net. Ik denk juist dat er zijn had, kom maar concrete zaken, dat is waar we onttabelen. Ja, je bent die 24 jaar Lien, minister van Landbouw. Is er eigenlijk in die oude 24 jaar een soort verhoren? Ben je wat opsketten? Is de binnenboeren wat meer opsketten? Is de landbouw er wat meer opsketten? De natuur? Het is wel zo dat het begrip van de kwaliteit van de ruimte op het platteland, dat is volle heen geworden. En dat is ook zunt, paars is dat begonnen. Maar toch zitten we onder de stikstofnormen. Nee, maar ik bedoel, omdat die melkveehouderij, die is nog net om met zwierwoord te zeggen, nog net onpakt. De bargenboerenwol en de pluimveehouders. Ja, die ben nou lulk, maar ja. Ja, goed, maar die hebben wol in de oude 20 hier, die ben delgoen. Ja. En nou, maar die melkveehouderij, die is altijd een beetje in de schaduw bleun van de harde maatregelen. En nou matten ze. En dat is zwier, dat begrijp ik ook wel. En zo'n metafoor van die Titanic, die helpt er echt net bij. Dat vind je niks. Nee, maar zeg je al deze kozen, maar gewoon maatregels nemen. Maar dat is dus heel dreig van de minister van de boer-burgerbeweging. Want ja, dan komen ze in conflict met de eigen achterban. Ja, maar dan mag net in een regeer stappen. Maar even rond naar die stelling in het begin. Als mijn plan van de veestapel in Jonje geïnfeerd wie in hier Femke was, wie is mij nou net in de shit zitten? Nou, dat wie in elk geval, wie doet al, dat wie ook de bedoeling om dat generaal te maken, die afroming, hè, als die mestrechten verkepen staan in Borma. Ja. En dan heeft 100, dan krijgt die Borma 20. Ja. En best dat in zo de prijs, dus dat is een marktconforme prijs. Daar ging je in wat van zes. Dat is echt vrijwillig, dat is net dwongen. Dat is zaken doen met die borman, omdat stof verder wilst en dat die borman die wilde mij stoppen. Dus dat is een natuurlijk proces. Als we dat 20 jaar lien al dien heen, hoe de hele veehouderij heen, ja, dat is natuurlijk een heel soort vierderwest. Maar dan komt die melkquotum-discussie en doen net, vissen te let, net meteen een meswet eroverheen. Maar hier wacht je. Dus de Rabobank die stier alweer klaar. En de boeren van nog weer een lichtbokstal erbij. Ja. Dus dat is verkeerd gegaan. Ja. En dat moet gerepareerd worden. Dat ken je ook. Ik zou je wat twijfeling. Nou goed, en er is natuurlijk echt nog, hoe rekken je? Hè? En natuurlijk moeten er dus dingen gebeuren, maar hoe rekken je de rekkenkundige ondergrens? Dat is echt iets wat mijn partij hem altijd druk van maakt, om die bijgelijks naar in je molta te brengen. En ik denk misschien dat dat een iets realistischer is. Er zijn Oreland die hebben de hegere basisnormen. Ja. En dan ga je dus net meer over een vogelpoep op een voetbalveld, maar dan kinderjusjes meer. Ja, dat gaat dan over de kritische depositiewaarde. Dat is dan correct. Dat is op dit moment een belangrijk begrip in de bestaande wet en regeljouwing. De BBB die wil daarvan houden. Die zei van, wij moeten boeren net meer rekenen op hoeveel er del komt in een natuurgebied 15 kilometer verderop. We moeten de boeren rekenen op wat ze uitstierten. Ja. Nou, daar is elke in het Oerinius, van links tot rechts de politiek, alle deskundigen zitten ik. Die kant moeten we op. Alleen nog, ja, dat is wel een verhoor die nog beginnen moet. Dat moet eerst een proef maar uitgevoerd worden. En dan moet al je plannen klaarmaken worden. Ja, en dat kan wel een periode worden om die verhoring terug te maken. En dat kan ik wil even wat zegt op BBB. Nee, maar omdat we hebben al alleen landbouwmaatregels. Ja. Maar die BBB die had ook nog een minister op volkshuisvesting, op rondelijke waardering. En dat is een super kans van die partij om de kwaliteit van de ruimte met een geerwerking tussen die beide portefeuilles te doen. En dan krijg je een oorbeeld van Nederland. Dan komt het op dingen als natuurlijk agrarisch natuurbeheer voor 18 miljoen Nederlanders die leuk fietsend en wandelend
tussen de weilanden door willen. Maar ze maar een beetje inskikken mij ook over. We kennen net altijd een sabloe van de mij net in op mijn hemel komen. Dat hoeft ook net. Er zijn meer mogelijkheden om het loon aantrekkelijker te maken. En dan komt die boerenkwestie echt oors te lezen. En dan kunnen de mensen dat geld krijgen voor de garage natuurbeheer. De oplossing las je er op tafel. Ik wil nog Nee, eventjes naar de NSC. Net zomaar, maar wel om eraan te beginnen. Theoretisch misschien wel. Ik wil nog even naar de NSC daar. In de peilingen ben je hem van 20 zitten. Waarom zakken naar, nou ja, 3 of 5. Kijk hoe je het zien willen. Welke peilingen je pakken. Hoe kan dat? Wat gaat er mis? Ja, goed. Peilingen zijn palingen, zeggen we altijd. Dat is natuurlijk een zegje, maar natuurlijk is er iets van horen. En dat kun je zien als je zaak kelderen in de peilingen. Ja, teleurstelling bij de NSC-kiezers, denk ik dan. Nou, dat zou best eens kennen. Alleen ik krijg de soort kracht uit de woorden van de heer apotheker. Helle die het zet terug, maar wat je moet dwam bent. En dat is precies wat we doen. We houden dat zitten wij in mijn partij. 24 naar 9 zitten. Dus we houden vast aan ons verhaal. En dat ken ik samenwijzen dat er Uriel hier oors vast zit. We zitten nou hierin. We zorgen dat de discussie domineert. Wordt er één probleem. Ik ga het jij het zijn. Het wordt tijd dat we het ook bij oorzaken hebben, maar zien allen. En daar hebben we een hele duidelijke agenda op en die willen we graag uitrollen. Ja, en nou is het zo dat de FNP, ik waag het om, nou zo goed als zeker al naar de Tweede Kamerverkiezingen te gaan. Jo ben oud FNP-lid, jo stie nou een keer op nummer 100. Nou, misschien gaat het nou richting 4 staat, dus ik denk nou, ja, 1 plus 1 is 2. Meneer Soeboer, maar misschien maar wijzig je en hoe naar de FNP voor de Tweede Kamerverkiezingen. Nee, laat me heel duidelijk wezen. Ik ga natuurlijk bewust de kar maken om actief voor NSC zitten te gaan en meestal een keer speculeren wat ze willen. Maar dat is een hele duidelijke karwest en dan moet je verstaan. Oké, dus de FNP daadwerkelijk definitief, maar dan zullen we de Tweede Kamerverkiezingen en ze vregen jou, dan is jou nee. Altijd Safir is, moet je zien hoe dat is. Maar ik ben op dit moment actief voor NSC en ik ben ook van plan om dat te blijven. Dat is wel slim. Nee, dat is net slim formuleerd. Nee. Van Safir, ik weet, ben je lid van 2 politieke partijen? Dat klopt. Nog altijd. Ik ben nog steeds lid van de FNP. Maar ik wil er echt geen misverstoren hoe bestaan litten. Want deze vraag krijg ik natuurlijk heel vaak. Ja. Ik ben actief voor nieuw sociaal contract. Ja. En daar wil ik me voor inzetten. Ik ben op achtergrond passief lid, om het samen te zeggen, van de FNP is ik nog altijd mijn partij waar ik me hield dus bij viel. Ja, maar dus net van de FNP. Maar ik ben net van doel om voor de FNP op dit stuit in de Kamer zitten te gaan. Ik ben net van doel of ik doe het net. Nooit. Vind je dat de FNP wel mij dwaan moeten zoeken om de Kamerverkiezingen? Ik vind dat een vraag die ik als inactief lid graag bij de actieve partijlid. Dit ligt weer mooi einde. Mooi formuleerd ik. We beginnen hoe naar het Frieske weekend. Heb je toch wat moois gepland van het weekend? Ja, zeker. We hebben Bazaar in het dorp. Dat is een heel mooi feest. Dat we machinaal in het dorpshuis bij elkaar komen. En nou, beziek je daar een paar centen voor op te helden en terug sport en spel. Even die wedage. Zo, Onno? Van Omroep Friesland op paard. Naar Koorstertiller en Ouderbekeep. Wat is dat dan? Ouderbekeep, daar hebben we het naar je onderkomend van de stelling waar verschrievers rond officieel iepenen. Zo. En daar is het blied dat de verantwoordelijke deputaire Eke Volkerts net komen kan. Waarom? Omdat hij de helte van het budget vatbezuinig had. Eén keer maar net komen. Of nou ja. Eke had oud zijn en het komt zo goed uit. Oké. Hoe zit jouw weekend eruit, apotheker? Ik moet even naar Cambuur kijken. Ja, is er aanstaan? Om 8 uur, ja, Cambuur Volendam. Oh. 2-1. Josie had Swikkel 3 punten. Oh, ja? Ja, we komen weer om. Ik wil je bedanken. Ik vond het erg informatief en interessant, Max Isse. Bedankt zeker. Dit wie deze Friese week. Volgende week ben we er weer met Friso Douwstra. Hij is deputaire en zult het vooral over de gaswinning. En Eve van der Wiel, deken van de Orde van Advocaten in Noord-Nederland. En zij maakt het haar botswagen over de rechtsstaat in Nederland. Dit wie de Friese week. Volgende week weer een nieuwe Friese week.